Heeft gewoon nu al de leiding genomen, het nummer 32, maar onder 31 rijdt Tom Dumoulin. Heb je al een gevoel nu, vlak voor de start? Dat ik prima heb geslapen en veel zin in heb. En verder gaan we het zien wat het waard is natuurlijk. En, nou ja, de windwaarschuwing, is die afgegeven of niet? Ja, tuurlijk. Ja. Er staat behoorlijk wat wind en veel open wegen, dus ik denk wel dat er waaiers gaan komen. Het wordt een nerveuze, spannende rit, denk ik. Het fenomeen uit onze zuiderburen, Remco Evenepoel. Mijn benen voelen het ook behoorlijk zwaar aan nog. Het waren toch 2 vrij lastige dagen die er geweest zijn, maar het eerste deel is normaal gezien wat wind tegen, dus er is wat tijd om in te komen voor een hoogstwaarschijnlijk spetterende finale. Maar ik ben blij dat ik hier ben. Het is de eerste keer dat ik deze ronde rijd, dus weer een nieuwe ervaring, dus ik kijk er wel naar uit. En ben je een beetje fit voor waaiers die er mogelijk aan zitten te komen? Ik hoop het. Alles zal om positionering draaien en je kunt geluk hebben, je kunt pech hebben bij dat soort koersen, maar ja, we gaan er het beste van maken.